Kijk hoeveel zin. Jongens, filmpje voor de Limburger. Even zwaaien allemaal. Ja, echt. Het is heel vroeg. Was het gisteren gezellig gisteravond? Ja, dat dacht ik al. Het is als ze dan zegt, filmpje voor de Limburger. Even zwaaien allemaal. Oh, wacht. We zullen even... Ik heb gehoord van de fotograaf, de eerste rit is het belangrijkste, dus dan krijg je een even een inzoom, let op. Oh. Want we zijn hier bij het jaarlijkse... Fotomomentje. Fotomomentje. Pagina van Patricia Pai. We zijn hier bij het jaarlijkse fotomomentje. Kodak-momentje. Kodak-momentje. In de Schouwburg. Ik zal even een stukje naar achter lopen, ik heb het gezien wat er allemaal is. En weet je wanneer er in de gezet kunt morgen? Heel vroeg. Heel vroeg, op de middenpagina, Kumper. Ik denk dan... Dus, Haldig de Limburger. En ik heb ze alle prinsen zien. Ik zal nog even vragen of ze misschien, en prinsessen ook inderdaad. Ik zal nog even vragen of ze hooien kunnen zingen. Ik heb er nog even hooien zingen. Hoi.